beginnen nu eerst met Anders Breivik. En het is misschien goed om even te kijken naar de beelden van vandaag zoals het proces begon. De første stilte seg opp i kø allerede 3 timer før starten. Får du flytta den litt, eller? Litt over klokka 7 ble journalister, etterlatte og overlevende sluppet inn til sikkerhetskontrollen. På plass inne i rettssalen fjernes håndjernene. Den tiltalte gjør en høyreekstrem hilsen mot tilhørerne før han setter seg. Etter at dommerne har kommet inn og retten er satt, skjer dette. Jeg anerkjenner ikke norske rett, fordi at dere har fått mandatet deres fra politiske partier som støtter multikulturalisme. Jeg erkjenner handlingene, men ikke straffskyld, og jeg påberoper meg nødrett. Da er det notert, at du ikke erkjenner deg straffskyld. I sitt innledningsforedrag valgte statsadvokaten å vise en film den tiltalte har laget selv og lagt ut på nettet. NRK velger å ikke vise propagandafilmen. Innholdet rørte tydeligvis mannen bak. Het is ook merkwaardig om te zien hè, dat deze man ontroerd wordt van zichzelf, maar geen spoor van emotie gaf bij al die nare details die er al bekend werden. Nee, het duurde 1,5 uur om de lijst van alle slachtoffers voor te lezen. Dus geboortedatum, naam, geboortedatum en de wonden waar ze aan overleden zijn. En dat is ongeveer ook de tijd dat het hem kostte om al die mensen dood te schieten of op te blazen. En die tijd zat hij eigenlijk een beetje bijna verveeld. Van, nou jongens, het gaat wel lang duren op deze manier. Ja. Terwijl toen zijn eigen propagandafilm, toen ze die lieten zien, toen was het, toen zat hij dus... Maar waarom zat hij daar dan te huilen eigenlijk? Want ik kan me nog voorstellen dat je denkt, nou, ik heb toch een leuk filmpje in elkaar gezet en dan een beetje tevreden kijkt. Ja. Maar wat is de emotie die daarin zit? Het gekke is dat het lijkt wel of hij eigenlijk al die maanden heel erg voor de spiegel heeft zitten studeren van pokerface, ik laat geen emotie zien. En dat hij zo verliefd is geworden op zijn eigen spiegelbeeld dat hij, als hij zichzelf dan weer ziet, dat hij daar eigenlijk de enige empathie die hij kan tonen is voor zichzelf. Misschien moeten we er maar even meteen naar kijken, want we hebben daar nog even een apart fragmentje van gemaakt, zodat we ook even kunnen zien wat hij ziet, namelijk dat filmpje wat hij gemaakt heeft. Nou, kijk mee. Hij ziet zichzelf als een strijder, hè? Ja, ja als het niet zo serieus zou zijn, is het eigenlijk bijna lachwekkend gewoon. Want wie neemt dit nou serieus? Wie neemt dit serieus? Zijn er mensen in Noorwegen die het serieus nemen? Nou ja, serieus, omdat het natuurlijk een hele serieuze zaak is. Maar ja, de moord wel, maar het gedachtegoed bedoel ik. Nee, het is zo gezocht, extreem. Ik heb de afgelopen maanden een aantal slachtoffers gesproken. En een meisje zei eigenlijk van, ik wou dat hij lid was geweest van een neonazistische partij. Want dan hadden die elkaar nog gecorrigeerd. Hij was gewoon zo'n lone wolf. Ik heb nog nooit iemand gehoord die het hem eigenlijk die het ermee eens is. Maar je durft het ook niet te zeggen natuurlijk. Dat is het ook nog te vroeg voor. Heel veel dingen trouwens in Noorwegen. Want ik sprak vandaag met collega's. Nederlandse collega's en eentje zei, ja, hij heeft het toch briljant in elkaar gezet. Toen dacht ik, dat zeg je nog niet in Noorwegen. Dat is echt nog veel te vroeg om dat soort dingen, ja. Wat zie je aan dat gezicht, Paul Vliet, van die Breivik? Ja, Narcissus dan toch. Ja. Echt het prototype van iemand die zo met zichzelf bezig is, dat hij alleen al door zichzelf ontroerd kan worden en door zijn eigen beeld. Ja. Is het nou zo dat er een Noorwegen is na de aanslag van Breivik en voor? Ik bedoel, wat is veranderd in de samenleving daar? Direct daarna heel veel. Toen toonden de Nooren zich echt van een kant die we eigenlijk nooit gezien hadden. Iedereen ging de straat op met bloemen. Zelfs de importheffing voor de rozen was opgeheven omdat alle bloemen in het hele land uitverkocht waren. Iedereen gaf elkaar een klem, heet dat in het Noors. Dat is een omhelzing. Dat gaf eigenlijk ook heel veel hoop. Van, nou, als dit de reactie is op zo'n daad, dan komt het wel goed. En daarna is het eigenlijk wel een beetje weggeëpt en doet iedereen weer gewoon... Maar heeft het niet want laten we proberen of we het maatschappelijk kunnen duiden. En dan verzet Anders Breivik zich bijvoorbeeld tegen multiculturalisme. Ja. Tegen de oprukking van de islam. Ja. Is dat er?
in Noorwegen. Ja, natuurlijk. De islam is ook in Noorwegen. Nee, maar merk je daar wat van? Is dat een dagelijks thema? Of is dat zoals dat bij ons zo is in Nederland? Of is het daar nu een thema nu hij dit gedaan heeft? Nee, het is nu minder een thema. Omdat het ook nog te vroeg is om dat hele debat aan te gaan. Dus de politieke discussie, de politieke gevolgen, zover zijn we, zeg ik ook. Ja. Zover zijn ze nog niet. Je woont 11 jaar daar, hè? Ja, en dat maakt het ook heel lastig. Want je wilt natuurlijk je professionele afstand behouden, omdat je voor Nederland het nieuws moet duiden. Maar tegelijkertijd raakt het iedereen. Dus het raakt ook mij. Het is ook als je daar in die rechtszaal zit bijvoorbeeld, hè, lukt het je dan om als journalist te kijken? Of ja, maar ken je ook mensen die het slachtoffer geweest zijn? Ja, ik ken ook slachtoffers. In ieder geval wel van de bomaanslag in Oslo. Ik ken veel mensen die op zomerkamp geweest zijn op Utøya. Niet afgelopen jaar, want het is net een jongere generatie dan mijn leeftijd. Maar ik ken mensen die daar ook heen gingen. En het is sowieso eigenlijk... het gevoel van 22 juli komt ook weer terug. Omdat op dat moment dat het gebeurde, was het gewoon heel erg een aanslag op een samenleving waar je je veilig in voelt. En ineens is dat niet meer zo. Ja. Er zijn nu ook veel beelden komen los. Mensen die getuigenverklaringen geven omdat ze het hebben overleefd. Ja. Een daarvan is zeer opmerkelijk van een jongen die vertelt dat hij eerst in de loop keek en toen gespaard werd. En later werd er op hem geschoten, maar toen dacht Breivik dat hij door zijn kop schoot en dat schoot hij gelukkig niet. Laten we even luisteren. Just standing a couple of meters away from him. And I was convinced that I was going to die then. So I screamed to him, "No, don't shoot." And what seemed like forever just probably were a couple of seconds before he pulled the rifle down and turned around and walked away without shooting me. Opened my eyes to see what was going on. I could see his boots standing just right in front of me. Before I felt something warm. It was the warm rifle that was aiming at me before he shot me. And the bullet was supposed to hit my head, but from what I believe, this jacket saved my life because it was hiding some of my head. And the bullet went behind my head and hit me in the shoulder. Komen dit soort getuigenissen nu ook één voor één in het proces aan de orde? Nee, niet alle slachtoffers worden als getuigen opgeroepen. Want dan, bij de bomaanslag waren er 200 gewonden. Als je die allemaal moet horen dan. Op Utøya waren er geloof ik ook een stuk of 50 nog die het overleefd hebben, die zwaar gewond waren. Dus die zijn eigenlijk op één hoop gegooid. En een paar daarvan zijn er dan uitgepikt die wel gehoord zullen worden. Dit was indrukwekkend genoeg natuurlijk. Ja. Heb je dan het idee, en heeft men daar het idee, het is het werk van een gek? Nou ja, goed. Het mag duidelijk zijn dat hij niet helemaal spoort. Maar er zijn juist ook heel veel slachtoffers. Er zijn heel veel slachtoffers die hopen dat hij wel toerekeningsvatbaar verklaard wordt. Want dat is eigenlijk de vraag van, is hij gek of niet? En wat vind jij? Want er zijn dus twee contrasterende rapporten. Ja, die ik niet allebei gelezen heb, want die zijn ook niet openbaar. Maar goed, de conclusies zijn naar buiten gekomen. Ja. En het ene team van psychiaters zegt, hij is ontoerekeningsvatbaar. En de andere zegt, hij wist wat hij deed. Ja. Wat vind je zelf? Want je zat erbij vandaag. Als je naar hem kijkt en als je hem hoort. Ja, het is moeilijk, want het is duidelijk dat hij niet is zoals jij en ik. Tegelijkertijd, als je zoiets in elkaar kan draaien en kan plannen en uit kan voeren helemaal alleen, dan ben je niet psychotisch in ieder geval. Hij wil graag toerekeningsvatbaar zijn. Hè? Ja. Hij wil serieus genomen worden. Hij vindt dat hij heeft ook geen spijt, voor zover ik heb begrepen. Hij is misschien zelfs wel trots op zijn daden. Ja. Kan hij in het rechtssysteem van Noorwegen geen levenslang krijgen? Dus die man komt straks gewoon weer op straat? Of hoe wordt daarover gedacht? Nou, dat denk ik niet. Officieel zou die inderdaad weer vrijgelaten kunnen worden. Hij kan 21 jaar krijgen en voorwaring. En dat zouden we vertalen met TBS. Maar dat is eigenlijk niet echt TBS, want je krijgt er geen behandeling bij. Maar dat is een soort, ik denk altijd aan zo'n kastje wat je op het station hebt. Zo'n box dat je op slot doet. En af en toe ga je kijken of je spullen er nog in liggen. Elke 3 jaar wordt dan bekeken of hij weer terug kan naar de samenleving, of dat hij een gevaar is voor de samenleving. En in zijn geval ligt er nu zelfs een noodwet om te kijken of de samenleving misschien een gevaar is voor hem. Dus dat hij niet vrijgelaten kan worden omdat hij... voor zijn eigen veiligheid eigenlijk. Ja. De rechtbank bestaat uit 5 mensen. 2 professionals, fulltime rechters zal ik maar zeggen. Ja. En 3 juryleden, komend uit de bevolking. Burgerrechters.
Ja, betekent dat die 3 burgerrechters de 2 professionals kunnen overstemmen? Ja, in principe wel, ja. Ze zijn met z'n 5. Normaal bij lichtere zaken is er 1 rechter en 2 burgerrechters. Dus eigenlijk zijn de burgers altijd in de meerderheid. En omdat het een zware zaak is het versterkt recht, heet dat dan. En dat betekent dus dat ze met z'n 5 moeten kijken wat hem boven het hoofd hangt. Het is niet echt een jury, want er wordt niet openbaar gezegd van voor of tegen of schuldig of niet schuldig. Het is echt dat ze met z'n 5 zich terugtrekken en zich uitspreken. Ja. Nog even over het proces, want vandaag hebben we Breivik even kort gehoord. Heb jij hem eigenlijk langer gehoord? Of is alles wat wij hebben gehoord, heb jij dat ook gehoord? Ik heb iets meer gehoord, want in wat direct werd uitgezonden is geknipt. Er waren een paar fragmenten die als te schokkend bestempeld werden. Wat wordt er dan gezegd? Er was 1 fragment van een meisje dat zich op de wc had opgesloten op het moment dat hij een gebouw binnenging op Utøya. En daar mensen begon te executeren. Zij zit op de wc en ze belt 112. En je hoort hem eigenlijk steeds dichterbij komen. En je hoort haar zeggen, hij komt dichterbij, hij komt dichterbij. En die man van 112 die weet absoluut niet wat hij ermee aan moet natuurlijk. Die denkt ook van, ik hoor dat er geschoten wordt, alle politieauto's. Oh nee, het is een eiland. En dat is echt een heel heftig fragment waar hij ook met een pokerface naar luistert. En waarom wordt dan besloten dat dat wel en iets anders weer niet aan de openbaarheid wordt prijsgegeven? Ja, dat is... Op zich wordt een rechtszaak bijna nooit direct uitgezonden. Want morgen gaat hij praten. Ja, dus en morgen zal er heel weinig zijn wat uitgezonden wordt. En op grond van wat wordt er dan gezegd dat wel en dat niet? Is dat... Ja, ik ken die regels niet precies. Goede smaak? Of wat is het? Ja, het is goede smaak, ethische codes, ook die de omroep zelf hanteert natuurlijk. Is het een staatsomroep? Ja. Want je zou kunnen zeggen, als het een staatsomroep is en je besluit het hele proces wordt uitgezonden... Ja. Dat het dan ook redelijk is dat die malle onzin die man allemaal vertelt ook wordt uitgezonden. Want anders heb je nog een scheef beeld van zo'n proces. Ja, je zou inderdaad... de mensen die er echt direct bij betrokken zijn, die kunnen wel alles te zien krijgen als ze willen. Er wordt wel van tevoren gezegd ook, we gaan nu iets laten zien wat misschien niet iedereen op prijs stelt. Je krijgt nu 1 minuut om de zaal te verlaten. Alle rechtbanken in het hele land zenden het proces wel eens geheel uit. Dus wel alles, dat alles gezien kan worden. Het gaat nog even duren, hè? 10 weken, ja. Jij bent net voor ons geland. Maar je gaat ook... morgenochtend zit je weer op het vliegtuig. Ja. Dan ga je weer terug. Ja. Nou, misschien kom je nog een keer langs in de periode dat we er nog zijn. Ik weet wel morgenochtend niet. Maar er zijn meer momenten. Ja. Paul,